Lege festivalterrein op Skielge tijdens het digitale Oerol deze weken. Maar wel hoe volle boten. Wat brengt jullie naar de Schelling? Oerol, die niet doorgaat. En toch, het is gewoon 5 dagen natuurlijk gewoon, of 3, 4, gewoon lekker uitwaaien. Alle accommodaties op het eiland binnen deze weken volboekt. We merken het eigenlijk al een hele tijd. Dit hele jaar is het al gewoon goed. Dus we hebben net een meivakantie gehad waar we gewoon 25% groei hebben gehad ten opzichte van het gemiddelde. Dus ja, nee, we hebben niks te klagen wat dat betreft. Ook al is Oerol dit hier digitaal, toch is er wel wat fysieks op het eiland te redden. Bij Dumarke van Hey is er een speciale kuienmakker met verhalen over het festival. We hebben eigenlijk het afgelopen jaar herinneringen verzameld aan 40 jaar Oerol. En zo hebben we een herinneringsarchief opgebouwd. Omdat Oerol dit jaar toch 40 jaar bestaat. Dus we wilden dat op een bepaalde manier vieren. En uiteindelijk hebben we al deze herinneringen gedestilleerd tot 12 verhalen. En deze kan je beluisteren via de wandeling over het eiland. Regen. Geen probleem. Mijn regenpak is al jaren mijn trouwe houvast op Oerol. Hij komt van de zeeman en er kan geen pak tegenop. We hebben dus ook eilanders gesproken. Daar kwam een heel ander perspectief op het festival. Dus vanuit ondernemerschap of vanuit hoe is het om hier te wonen. En dat maakt hem wel anders dan andere Oerol-producties, denk ik. Waarbij je niet alleen maar hoort over het festival, hoe je op het festival staat, maar ook hoe je het eiland beleeft. Hoe je de omgeving beleeft en hoe je het als bewoner van het eiland beleeft hier. De kuier is nog onder mei september te dwan en te beluisteren.